Wally vinden is niet altijd gemakkelijk. In een Waar is Wally-boek staan wel 100.000 figuurtjes en in die massa moet je maar een paar Wally'tjes zien te vinden. Niet simpel. Maar wat als ik je vertel dat ik iets heel gelijkaardigs moet doen tijdens mijn onderzoek en dat het ons kan helpen om longkanker vroeger op te sporen? Ik zoek als het ware tussen 100.000 extracellulaire vesicels in ons bloed naar de 2 die wijzen op longkanker. Extracellulaire vesicels zijn kleine blaasjes die bijna alle cellen in ons lichaam vrijgeven. Ze vervoeren biologische componenten door ons lichaam, zoals proteïnen en DNA. Maar wat nog interessanter is dat de inhoud van een vesikel afkomstig van een kankercel anders is dan de inhoud van een vesikel afkomstig van een gezonde cel. Als je dan ook nog weet dat extracellulaire vesicels al in een heel vroege fase door longkankercellen worden vrijgegeven in het bloed, wordt het wel heel boeiend om die afwijkende vesicels snel te vinden. Eén vesikel bevat meerdere componenten, die als een soort van pakketje verpakt zitten in het vesikelmembraan. Door die componenten afzonderlijk te bestuderen kunnen we naast longkanker ook gerichter belangrijke mutaties opsporen. We selecteren dan eerst alle vesikels afkomstig van kankercellen en gaan binnen die groep op zoek naar een bepaalde mutatie, waardoor we die sneller en gemakkelijker kunnen vinden. Extracellulaire vesikels zijn natuurlijk erg klein en zeker in een vroeg stadium van de ziekte zijn er tussen al die vesikels niet veel die afkomstig zijn van longkankercellen. Daarom werk ik binnen mijn onderzoek aan het optimaliseren van de verzamel-, isolatie- en analysetechnieken om de vesikels van longkankercellen toch eenvoudig te kunnen bestuderen. Door deze technieken op punt te zetten, verkleinen we ons zoekveld. Alsof je veel van de overbodige info uit een Waar is Wally-boek wegknipt. Daardoor vinden we vesikels van longkankercellen sneller en kunnen we deze kanker dus vroeger opsporen. En dat is dan weer goed nieuws voor ons allemaal.